heerlijke en de basis te leggen bij Allah subhanahu wa ta'ala. Wij als moslims moeten denken aan de essentie. Alles wat er gebeurt, daar zit een gedachte achter. Een van de basissen van geloof is de qadr, de wil van God, de barmhartige. Ik groet jullie allemaal met de volgende groet, de groeting van islam. Mogen Gods vrede en zegeningen over jullie allemaal zijn. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ik zal beginnen met een korte recitatie uit de Koran. Surat al-Mulk. In het Arabisch en daarna zal ik hem vertalen naar het Nederlands. Bismillahirrahmanirrahim. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Allah subhanahu wa ta'ala zegt in deze ayat: ik ben het, degene die zowel het leven als de dood heeft geschapen, om daar jullie in te testen en te kijken wie van jullie zal slagen. De broeder en de twee zusters die we zijn verloren, houden wij allemaal dierbaar bij ons hart. De reden waarom is omdat dit 3 jongeren waren die dagelijks bezig waren, niet alleen met hun belang, met het belang van anderen. Ze hadden het doel voor ogen. De jonge man was zelfs bezig om een campagne op te zetten samen met Islamic World Relief om kinderen in Syrië en andere vluchtelingen daar te helpen als tandartsverpleger. Ik vraag jullie, dit is iemand die geen eigen belang had. Dit is iemand die vanuit zijn oogpunt bezig was met hoe kan ik anderen helpen. Hoe kan ik anderen helpen? En wij moslims moeten vandaag de dag ook weten dat wij hier met z'n allen staan, omdat wij dat goed, het goed van zijn leven, en dat op zo'n brute manier is afgenomen, niet kunnen bekroppen. We zijn niet opgeroepen door een of ander mediaplatform, niet de NOS heeft gezegd, hé jongens, kom allemaal hierheen, maar nee. We zijn hier gekomen omdat we met z'n allen op Facebook hebben gezegd, ja is goed, we komen. Of op welk platform dan ook. De zusters van Mina.nl hebben dit gestabiliseerd voor ons, hebben een platform gegeven. En wat hebben wij gedaan? Iedereen heeft zijn vriendenlijst uitgenodigd. Weer iemand anders heeft zijn vriendenlijst uitgenodigd. Laat me jullie één ding vertellen. Jullie zijn de basis. Jullie zijn de mensen die wat kunnen veranderen. Daar heb je niks en niemand voor nodig. Alleen jij moet ervan uitgaan dat je echt iets kan. Allah subhanahu wa ta'ala adviseert ons weer in de Koran. Eerst in het Arabisch en daarna in het Nederlands. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم فاصبروا إن الله مع الصابرين. Voor hun die Allah en zijn boodschappen volgen en als basis en leidraad nemen, laat hen dan samenwerken en niet bij elkaar juist weggaan en reden twisten en ruzie zoeken om kleine dingetjes. En geduld hebben, want waarlijk Allah is met hun die geduld hebben. Ik roep jullie niet op tot een wrok te hebben naar wie dan ook. Ik roep jullie niet op door ruzie te zoeken met wie dan ook. Weet dat jij als individu echt waar het meeste jouw umma, jouw gemeenschap beïnvloedt als je samenwerkt en niet kijkt naar de verschillen, maar naar de dingen die wij gemeen hebben. En daarna nog een hele korte dua, inshallah ta'ala. Mogen Allah subhanahu wa ta'ala hun alle 3 shahid maken, inshallah. Amin. Laten we iets harder amin zeggen, oké? Mogen Allah subhanahu wa ta'ala hun daden allemaal accepteren. Amin. Mogen Allah subhanahu wa ta'ala hun in Jannat al-Firdaus al-A'la laten relaxen. Amin. Mogen Allah subhanahu wa ta'ala ons allemaal samenbrengen tot een hechte umma. Allahumma taqabbal salatana, wa siyamana, wa qiyamana, wa ruku'ana, wa sujudana. Allahumma taqabbal du'ana. اللهم تقبل دعانا اللهم تقبل دعانا يا رب المصطفى. Ik vraag jullie allemaal om geduld te hebben. Wat ik net heb gezegd is heel simpel. Mogen Allah subhanahu wa ta'ala van ons allemaal het gebed accepteren. Accepteren dat wij de beste dingen proberen te doen. Accepteren dat wij ons alleen maar buigen voor hem. Dat wij knielen op de grond voor hem. En dat wij hem als baas en onze Heer nemen. O moslims, weet dat hij jullie op een dag zal roepen. Hoe zijn jullie omgegaan met de dood van deze 3 mensen? Allah subhanahu wa ta'ala schudt jullie hiermee wakker.
met hoe je om moet gaan met bijvoorbeeld niet-moslims in jouw gemeenschap. Hij roept ons op in de Koran om het volgende te doen. Roep naar de weg van uw Heer met wijsheid en mooi gepreek en redetwist met hun. Met iedereen die dus niet echt zo 1, 2, 3 weet wat islam inhoudt. Redetwist met hun op een goede manier. Geef ze goede argumenten waarom jij gelooft en waar jij gelooft. Hij zegt niet sla iedereen neer. Nee. Redetwist op een goed en rustig niveau. Jij en ik moeten allemaal weten dat dit een wake-up call is. Dat er heel veel mensen zijn die zo'n vertekend beeld van islam hebben. Die opgekropt zijn, volgepompt zijn met haat. En dat is niet onze schuld. Dat is ook gedeeltelijk de schuld van extreemrechtse partijen enzovoort. Maar je moet niet kijken naar wat anderen aan deze situatie kunnen veranderen. Jij moet kijken wat kan ik veranderen aan deze situatie. Inshallah wa ta'ala. Mogen Allah subhanahu wa ta'ala jullie intentie allemaal puur houden. En van hun maken die op Yawm al-Qiyamah zullen glimlachen. Inshallah wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.